Statue of Unity. Een Vadodara. Hij is mega groot. 182 meter hoog. We zien hem al. On-road again. Ja, we hebben weer een fotosessie. Helemaal normaal hier. Ja, zo komen we tenminste wel op mooie plekken. Leven kan zo makkelijk zijn. Ja. Zo hoog, als het hoort. Zo, kijk eens daar. Hallo. Vallabhbhai Patel. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Hallo allemaal. Nou, het is weer tijd voor een nieuwe video. En vandaag gaan we naar de Statue of Unity. We zijn gisteren aangekomen in Vadodara. We hebben 2 vluchten gehad van Amritsar naar Delhi en van Delhi naar Vadodara. Even de lift. Vadodara. Ja, het blijft moeilijk. Op de achtergrond zie je hem al. Dat is de Statue of Unity. En we zitten nu in de buurt van, ik moet heel even spieken hoor. We zijn nu in Kevadia. We gaan even een taxi regelen onder bij de receptie. En dan gaan we dus naar de Statue of Unity. En dat is het grootste monument of standbeeld van de hele wereld. En dat stond bij mij nog wel op mijn bucketlist om die te zien. Dus daar gaan we vandaag naartoe. De taxi is al geregeld. Het is ongeveer 15 minuten rijden, 15-20 minuten. En ik ben echt benieuwd wat ons te wachten staat, want hij is mega groot. Nou, welke van de twee zou het zijn? Hallo sir. Natuurlijk. Ja, zet hem. Dat zal wel moeten zijn, hè? Oké. Here we go. Statue of Unity. Okay, do you wait for us at the parking lot? There, and then when we come back, you bring us back again? Okay, perfect. Zo, daar gaan we weer. Ik kan me nog herinneren toen ik heel graag voor de eerste keer aan de tuk-tuk wou. En nu is het altijd prijs. Maar het blijft leuk. En de Statue of Unity is 182 meter hoog. Ja, wat is dat? Is dat ongeveer 2 keer de Eiffeltoren of zo? Geen idee. Ik weet het ook niet. We gaan het zien. Yeah, McDonald's! We zien hem al! Even snel een ticket scoren, want die hadden we nog niet. En het leuke is, zie je deze roze tuk-tuks? Het zijn elektrische en die zijn dus alleen maar voor vrouwen. Wisten we niet. Nou, een ticket scoren ging toen net niet, dus we rijden nu naar een andere plek voor een ticket te kopen, denk ik. Ik weet het niet. Dat zien we wel. Dus on the road again. Het binnen is gelukt. De creditcard pakte die niet, maar wel de gewone kaart. Dus we hebben nu 2 tickets. Ja, dat is het. The dam, yes. Hold on, I will film. En daarachter, ik weet niet of je dit heel goed gaat zien. Dat is een hele grote dam. Maar daar is hij in ieder geval. Schoen uur. Alright. Oké. En we wisten eigenlijk niet dat er zoveel hier te doen was. Want iedereen zei, ja nu heb je alleen het standbeeld en that's it. Hier liggen leuke tuinen. Hier heb je zelfs een mees, hoe noem je dat ook weer? Een doolhof. Je hebt hier een pretpark, je hebt hier een jungle safari park. Raften. Je hebt de dam hier liggen. Hier liggen echt super veel eigenlijk. En daar is safari. Ja, zie je, daar is de ingang van de safari.
Ja, als we dat hadden geweten, dan hadden we waarschijnlijk een dag extra hier gebleven. Maar alle tickets, vluchttickets zijn al geboekt richting Mumbai. Daar gaan we morgen naartoe. Nou, ik sta nu in de mannenrij, zoals je kan zien. En Mario is zojuist via die kant doorgelopen. Nou ja, ik moet weer wachten natuurlijk. Ja, we hebben weer een fotosessie. Kijk eens. Ja. Alright, perfect. One more? Okay, yes. Okay. Oh, you too? Okay. One more. Okay, okay. Okay, have a nice day. Thank you. Yes, thank you. Thank you. All right. Enjoy today. Yes, sure. All right. Oh jee, het zijn er nog heel wat. Nou, de fotosessie die zit erop. Zodra je met een camera rondloopt en ja, je bent een beetje blank, dan willen ze wel met je op de foto. Maar hartstikke leuk. En als er eentje komt, dan willen ze niet allemaal. Ja. Maar goed, we hebben weer een paar abonnees erbij, daar gaat het ook om. Heel goed. Ja, en om hier binnen te komen moet je dus ook je paspoort laten zien. Oh ja. Maar je merkt wel dat dat bij veel dingen hier in India is, dat je gewoon je paspoort bij moet hebben. Klopt. Normaal nemen we hem nooit mee, maar... Ja, nu moeten we wel, ja, anders konden we helemaal niet naar binnen. Ze schrijven gewoon al je gegevens over. Er is niks geheim, ze pakken gewoon alles van je. Het is helemaal normaal hier. Ja, Dus, ja. zijn wij eigenlijk niet gewend in Nederland, toch? Nee, maar ik zou je zeggen, ja, heel veel problemen heb ik er nou ook weer niet mee. Want echt letterlijk iedereen moet het doen. Ja. En ach ja, weet je, zo komen we tenminste wel op mooie plekken. Zoals hier bij het standbeeld. Ja, Mario, het is of links lopen of rechts. Waarom moeilijk doen als het ook makkelijk kan, hè? Oh. Het leven kan zo makkelijk zijn. Ja. Ik denk dat hier wel een leuk muziekje bij past, hè Mario? Hier zie je de rivier. En daar helemaal achterdoor ligt de Sardar Sarovar Dam. Een hele grote dam is dat. Zo, kijk eens daar. Ja, en het is nu 30 graden, maar het voelt aan als 38. Zelfs de mensen van India liggen hier te zweten, dus dat zegt genoeg. Wat een joekel. Wow. En zoals je ziet is het eigenlijk, ja, het lijkt wel alsof het betonblokken zijn die op elkaar zijn gestapeld. En daarna hebben ze dus dit figuur eruit, ik zeg dat nu gek. Gekapt, gebeeldhouwd, gekapt, gedaan. Nee, Nederlands af en toe. Ja, en je vraagt je natuurlijk af, wat heeft zoiets nou gekost om te maken? En het kost 422 miljoen Amerikaanse dollars. Oeh. Hier kun je zien het vrijheidsbeeld. Dus 93 meter. Statue of Unity, 182 meter, is gewoon dubbel zo hoog. En hier zie je van A tot Z hoe ze hem hebben gebouwd. En dus inderdaad gewoon op elkaar gestapeld. Maar het lijkt wel alsof de blokken al van tevoren zijn gemaakt en dat ze ze daarna precies op elkaar hebben gestapeld. Goed cupje, hè? Ja. In Nagpur, he championed the Freedom Fighters campaign for the right to fly the Indian tricolour, which made him guardian. Nou, we zijn zojuist met de lift omhoog gegaan. En ik dacht eerst dat we er tickets voor moesten hebben, dus we liepen er naartoe. Er kwam een vriendelijke man die zei, oh, kom maar gewoon door. Dus we zijn denk ik voor niks omhoog. Ja. Dan kunnen we genieten van het uitzicht. Ik weet niet hoe dat nou kan. Oh wauw, ja.
En omdat hij het standbeeld kijkt naar de Dam, en wij kijken nu ook naar de Dam, dus we moeten zeggen dat we ergens op zijn hoofd of op zijn bovenlichaam nu zijn. Zoals je ziet. En daar gaan we weer. Yeah! Yeah, Raj, please once again. Are you filming? He's filming. Perfect. All right. Very good. Yes. Thank you. Thank you. Okay. Hallo. Hi. Hallo. Ja, we zijn weer onder. Was best wel leuk daarboven, ook al kon je niet heel veel zien, moet ik zeggen. Maar het was in ieder geval wel gezellig met al die Indiërs. We gaan dus eventjes naar buiten en dan gaan we de trap omhoog en dan gaan we richting zijn voeten. En dan kunnen we steil omhoog kijken. En ja, ik ben dus benieuwd hoe dat uitziet. Misschien zien we dan ook wel wat we nou net hebben gestaan. Oh ik weet ja, het niet. ja. Ik zei dat al, toen we aankwamen gereden, dacht ik al iets te zien van een raster op zijn rug. En alleen waar we nu stonden was dus op zijn borst waarschijnlijk. Af, wie is dit nou precies? Het is een hele belangrijke staatsman geweest die heeft gevochten voor de onafhankelijkheid van India. En later is hij ook minister geworden en hij heeft geloof ik geleefd van 1875 tot 1950. En zijn naam is heel moeilijk. Ik ga hem proberen uit te spreken. Oké, ja, ik moet het echt even oplezen. Ik zal het ook hieronder eventjes neerzetten. Maar hij heet Vallabhbhai Patel. Het is echt moeilijk om uit te spreken. Kijk eens daar. Ja, eigenlijk zie je niet zoveel hoe kort voorbij dat je komt. Het is gewoon ontzettend hoog. Oh, dat is toch fijn hè, zo'n roltrap. Volgens mij al de 5e roltrap. Ja, ideaal. Ideaal, ja. Oh, hier komt zijn dikke teen. Ja, zijn dikke teen is gewoon groter dan dat wij zijn. Ongelooflijk. Kijk nou, zijn voeten. Nou ja. En dan is dit ook nog een breedhoekcamera. Dit is echt groot. Oh, muk. Ja, ik wil eigenlijk een selfie maken, maar ik denk dat het een selfie met zijn dikke teen wordt. Ik ga hem nooit erop krijgen. Ik ben gewoon zo hoog als de zool van zijn sandaal. En 31 oktober 2013 zijn ze begonnen met het gigantische project. En 31 oktober 2018 is het dan ook open gegaan voor iedereen om te bezoeken. De foto is gemaakt, ik sta erop met zijn dikke teen. En we gaan nu iets verder lopen en dan gaan we proberen om hem helemaal erop te krijgen, maar dan van ver af. Hallo! Very good. Opeens stapt er iemand in. Hij gaat gezellig mee. Nou, we zijn er bij het hotel. We gaan hem afsluiten. Ik vond het in ieder geval echt super vet, want ik heb er iets van mijn bucketlist kunnen afstrepen. Het hoogste monument of standbeeld van de hele wereld. En gaan we dan verklappen wat we morgen gaan doen? Ja. Ja? Okay. We gaan naar Mumbai en dan gaan we naar Bollywood en dan gaan we daar achter de schermen. Ik weet niet of we daar mogen filmen. Ja, er was wel iets met een professionele camera, maar ik ga gewoon proberen om de GoPro mee te smokkelen. En
heel misschien gaan we wel echt bekende Bollywoodsterren ontmoeten. Ja. Ja, dus ik ben heel erg benieuwd. Ja. Vonden jullie deze video nou leuk en kijken jullie uit naar de volgende video? Even dat duimpje omhoog, die hebben we nodig. Vergeet niet te abonneren en dan zien we jullie weer bij de volgende video. Doei! Schoen cupje na. Ja. Oh, dat was je heel kort bij in beeld. Maar dat is een Vitamin cupje natuurlijk. Ja.